Eden. Dus het wordt Eden. ik heb er Hey, Eden. waterpokken en ik ga er zeker 3 Eden. houden. Kuku. Eden. En ja, het is toch een beetje isolatie wat je door moet zetten. Eden. Ja. Boom. Maar ja, weet je wat, Hey. ik zie... Maar wij kunnen wel een keer afspreken s'avonds. Of we kunnen ook wel een keer een wandeling maken, weet je, als die terug is. Ja, buiten mag je wel wandelen. Eden, מה אתה עושה שם? עדן? Ja, lief. Ja. עדן משחק בפאזל? Ja, maar dat is wel fijn als we weer... משחק בפאזל עדן? Ja, zijn moeder heeft ook nog eventjes. Dus dan zijn we ook wat vrijer om dat soort dingen te doen. לא לאכול את זה. Ja. טעים? לא לאכול פאזל. לא לאכול פאזל עדן. זה בא לאכול? Ja, dat is goed. בא. ביי ביי. זה ביי ביי? Ja. ביי ביי.